Goedemorgen. U bent hier bij het dierenasiel in Terneuzen. Vandaag hebben we een NL Doet vrijwilligersdag. En op deze dag zijn er een aantal mensen buiten bezig met het aanleggen van een pad en het klaarmaken van de voorbereidende werkzaamheden voor een kattentuin, waarin van de zomer planten worden gezet en van het najaar de rest van de kattentuin afgewerkt wordt, waarna de wilde katten in die tuin kunnen komen te zitten. En dat zijn katten die niet in het asiel zelf in een kooi kunnen zitten, maar wel eventueel nog geplaatst kunnen worden op een boerderij of zo. Dat is de intentie van de NL Doetdag vandaag. En we hebben gelukkig daar een aantal vrijwilligers voor bereid gevonden om daaraan mee te werken. Hoi Amanda, wat zijn jullie hier precies aan het doen? Wij hebben vandaag een NL Doet. En dat wil zeggen dat wij voorbereidende werkzaamheden doen voor de aanleg van de nieuwe wilde kattentuin. Een nieuwe wilde kattentuin. En dat is, wat moet ik me daarbij voorstellen? Er komen hier wilde katjes binnen. En die wilde katjes die maken we echt niet gelukkig om hier in een buitenren te zetten. Door de wilde kattentuin bootsen wij eigenlijk de natuurlijke omgeving voor hen na. En in de hoop dat wij daarna geschikte boerderijtjes voor hen gaan vinden, waar dat ze zich op hun gemak voelen. Geweldig werk. En wat houdt het vrijwilligerswerk zoal in het dierenasiel? Dat zijn eigenlijk verschillende werkzaamheden. Maar de meeste werkzaamheden die gebeuren hier 's ochtends. En dat zijn de schoonmaakwerkzaamheden. De schoonmaakwerkzaamheden ben je ook in contact met alle dieren. Dus je hebt de hondenverblijven, de kattenverblijven. Belangrijk daarin is dat er gesignaleerd wordt wat er met de dieren, of het goed gaat, of er iets aan de hand is. En dat wordt allemaal genoteerd en doorgespeeld naar de vaste medewerkers. En ik denk dat dat eigenlijk wel heel lovend vrijwilligerswerk is. Ja, klopt. Jullie zijn goed bezig, zie ik. Dus ik zou zeggen, maak er een fijne dag van. We zijn ook nog bezig naast het vrijwilligerswerk met de bouw van een nieuw pand. En dat nieuwe pand is gemaakt om het publiek toe te laten en om de medewerkers en vrijwilligers meer werkruimte te geven. En het bestaande gebouw waarin we nu zitten, daar komt meer ruimte voor de katten en voor de honden en minder overlast voor de katten en honden, dat er geen publiek meer binnenkomt in dit gebouw, maar dat het in het nieuwe gebouw alles afgehandeld wordt met klanten. En we hopen dat het gebouw in augustus ongeveer geopend zal kunnen worden.